De GOAT van het Nederlandse vrouwensvoetbal had na een joggetje hier op bij Oranje. Dit famke uit Friesland begon haar carrière bij Snitswiet Zwart en is zo'n die tijd intussen 247 interlands voor de Oranje Leeuwinnen vierde. Daarmee is Sherida Spitsen record international. Maar daar komt door oral wieken dus een einde aan. Het moment voelt zwaarder dan ik ooit had gedacht. Maar door al die gevoelens heen voel ik ook rust. Rust omdat mijn prioriteiten zijn veranderd. Spitsen spelen 247 interlands. Er komt nog één wedstrijd bij. Op dinsdag 28 oktober speelt Spitsen haar laatste interland voor Oranje tegen Canada. De Snitse voetbalster had trouwens net heel op, want bij haar club Ajax gaat ze in alle geval nog oral seizoen terug. Cambuurspeler Ismaël Baouf staat in de finale van het wereldkampioenschap onder de 20 hier. En daarin speelt er snijn op manje te nacht met Marokko tegen Argentinië. Baouf maakt het indruk op het WK tegen de grootste talenten van de wereld. En dat is goed voor zijn marktwaarde, concludeert het oud-voetballer Sander van der Heijden in de Sportcast. 5,7 miljoen. Ja. Exclusief bonus. Ja. Ontzag hier deze Omroep Friesland Sportflits. Dit weekend zocht op uw website een reportage van de eerste marathon van het nieuwe reetrietseizoen. En manje jest vanzelfs weer alles hoe Heerenveen en Cambuur in de Sportcast. Graag, om te volgen in de flits.